Welkom bij weer een nieuwe F1 2021 setup tutorial. In deze Hoe maak je de beste setup series ga ik je uitleggen hoe je de beste setup voor jezelf kan maken en hoe je een time trial setup kan aanpassen naar een race setup. In de vorige video hebben we de vleugels besproken van een setup. Heb je deze nog niet gezien, dan plaats ik nu een links-rechtsboven op het scherm zodat je deze nog kan bekijken. Nu gaan we door naar het differential en vind je deze setup series handig? Hit dan de like button en abonneer als je dat nog niet hebt gedaan. En dan gaan we meteen door naar de uitleg. Het differential is wat lastiger om uit te leggen omdat je het niet kan zien aan de buitenkant van een Formule 1 auto. Maar in F1 2021 kun je het differential aanpassen via on-throttle en off-throttle. Aanpassingen die je maakt in de setup zal je eigenlijk alleen voelen aan de achterkant van de auto en daar ga ik nu meer over uitleggen. Net zoals de vorige keer gaan we naar time trial en pakken weer een van de toptijden van het leaderboard. Deze setup heeft 85 en 55 differential. En voordat we deze gaan proberen, gaan we net zoals de vorige keer heel overdreven beide uitersten laten zien. Dus we beginnen met 100 on-throttle en 50 off-throttle. Dit is trouwens niet zo heel vreemd en zie je wel vaker voorkomen in time trial setups op F1 2021. Want wat dit doet is een hele hoop overstuur creëren. Dit is ideaal op sommige banen, want op deze manier kun je snel de auto door de bochten sturen met een hoge rotatie. Alleen is het opletten dat je niet te veel rotatie creëert, waardoor je halverwege de bocht moet corrigeren. Want als je gaat corrigeren ben je over het algemeen wat langzamer en in de race zorgt dit ervoor dat je achterbanden snel te heet worden. Dit zorgt weer voor een hogere bandenslijtage en een lagere race pace. Want wat we de vorige keer al hebben besproken is dat je tijdens de race je banden zo lang mogelijk goed wil houden. Krijg je dat voor elkaar, dan betekent dit al vaak dat je een goede race pace hebt. Deze 150 setup op het differential zorgt ervoor dat je vooral tijdens het ingaan van de bocht en aan het midden van de bocht het differential lokt. Dit betekent dat de achterkant van de auto agressief roteert en dit zorgt weer voor dat je veel overstuur hebt midbocht. Zoals eerder gezegd wil je overstuur in time trial hebben om door snelle bochten te gaan en daarom is het vinden van de juiste balans belangrijk door bijvoorbeeld differential in deze setup op 85 en 55 te zetten. Want je wil rotatie hebben door de bocht, maar wel controle hebben ten alle tijden. En met deze 150 differential kan overstuur op sommige banen al net iets te veel zijn. Tijdens een race zorgt deze 150% differential voor hoge bandentemperatuur, wat weer zorgt voor hogere slijtage en een langzamere race pace. In de kwalificatie kom je er nog wel mee weg, maar in een langere race, 25% of langer, kan je hier niet meer mee wegkomen. Nu gaan we het tegenovergestelde doen, 50 en 100% op het differential. Dit creëert een hoop onderstuur omdat ik off-throttle op 100 heb staan. Ik doe precies hetzelfde als hiervoor, maar door deze setup vlieg ik rechtdoor, want ik heb geen rotatie meer aan de achterkant van de auto. Dit is perfect voor de achterbanden, want deze gaan niet slijten, maar het is enorm slecht voor je snelheid. Off-throttle heeft dus een groter effect op de rijbaarheid van de auto. Dit zorgt er namelijk voor hoe goed je kan insturen voor een bocht. Heb je deze op 50 staan, geel richting locked, dan creëer je veel overstuur en rotatie. Met off-throttle is het dus belangrijk om de juiste balans te vinden om een goede rotatie te creëren die snel is door de bochten, maar niet te veel roteert waardoor je de auto niet meer onder controle hebt. On-throttle heeft minder effect op de rijbaarheid, maar zorg juist voor de tractie uit de bochten. Zet je deze op 100, dan heb je een hogere tractie. Zet je deze op 50, dan is je tractie minder snel. Dan zou je denken dat je on-throttle altijd op 100 wil hebben staan, omdat je dan de snelste tractie hebt uitkomen van de bocht. Alleen dit kan niet altijd, want op sommige banen kilt dit echt je achterbanden binnen 5 rondes, omdat je te veel tractie vraagt van je achterbanden. Deze worden dan erg warm, raken oververhit en dit zorgt weer voor hoge bandenslijtage en dit zorgt weer voor, je raadt het al, een langzamere race pace. Op andere banen waar je juist weer minder grip hebt, kan de baan weer erg glad zijn en wil je on-throttle ook weer niet op 100 hebben staan, zodat je meer grip hebt tijdens het accelereren uitkomen van de bocht. Als je deze dan op 100 laat staan, krijg je weer veel wielspin en ben je alleen maar langzamer tijdens het uitkomen van de bocht. Is het allemaal iets te technisch, dan is dat niet zo erg. Heel kort samengevat, off-throttle heeft invloed op de rijbaarheid tijdens het ingaan van de bocht en midden van de bocht. On-throttle heeft invloed op de exit en tractie uitkomen van de bocht. En dit is heel simpel uitgelegd hoe het differential werkt in F1 2021. Nu gaan we de juiste balans zoeken voor het differential op deze baan. We pakken het differential van onze time trial setup er weer bij. En wat je ziet staat deze op 85 en 55. Dit gaan we even proberen. En je ziet al snel dat dit een goede balans heeft voor time trial. Veel rotatie midbocht, zodat je snel door de bochten kan sturen. Maar niet te veel, zodat je niet midbocht hoeft te corrigeren. Dit is perfect voor time trial. Ook de tractie uitkomen van de bocht is goed. Alleen deze setup zorgt er waarschijnlijk wel voor dat de achterbanden het heel erg zwaar gaan krijgen tijdens de race. En hoe kan je dit aanpassen voor een race setup?
Vaak zijn er misschien 1 à 2 kleine aanpassingen nodig in het differentieel om dit aan te passen naar een race setup. On throttle kan je misschien iets verlagen. Staat deze bijvoorbeeld op 100, dan verlaag je deze met 5 naar 95 of met 10 naar 90. Bij deze setup staat het op 85 en ik vond het al erg fijn rijden, dus ik verlaag het met 5 voor de race. In sommige gevallen kan ik het ook hetzelfde laten staan en op sommige banen staat on throttle juist weer op 100, 95 of 90. Het ligt echt aan de baan, je rijstijl en de rest van je setup. Dan off throttle. Wil je vaak iets minder lok maken voor een race. Voor deze baan verhoog ik off throttle naar 58, zodat ik iets minder rotatie heb aan de achterkant, waardoor mijn banden minder roteren. Hierdoor heb ik minder rotatie, maar ook een minder hoge bandentemperatuur in de race, wat voor een lange afstand weer sneller is. En je merkt dan meteen dat het differentieel een stuk vriendelijker is voor de banden. We hebben nog steeds een goede rotatie door de bochten dankzij off throttle, maar niet te hoog, zodat we niet onze achterbanden te snel laten stijgen in temperatuur. Ik denk dat je het zelfs nog iets lager kan zetten naar 56 of 57%, maar dat is aan jou om voor jezelf te testen en om erachter te komen wat je lekker vindt rijden. De on throttle werkt ook prima, we hebben geen of weinig wielspin uitkomen van de bocht. Abu Dhabi is een vrij lastige baan die veel vraagt van de achterbanden, dus deze wil je zo lang mogelijk in een goede window houden. Voor nu heb ik deze verlaagd met 5, maar je kan deze ook verhogen, hetzelfde houden of verder verlagen. Dit ligt helemaal aan jouw eigen rijstijl, baan en omstandigheden. Tussen de race en kwalificatie kan je ook je on- en off-throttle veranderen. Dus ook hier gebruik het als jij denkt dat het nodig is. In de kwalificatie kan je bijvoorbeeld iets meer tractie willen uitkomen van de bocht, want je wil maar 1 ronde vlammen. Dan kan je deze voor de race iets lager zetten om de setup wat liever te maken voor de banden tijdens de race. Je kan het differentieel ook nog aanpassen tijdens de race in je MFD. Wat je kan doen is deze iets lager zetten als je merkt dat de banden het zwaar krijgen halverwege je stint. Merk je dat deze een beetje beginnen te glijden, dan zet je deze iets lager. Maar in alle eerlijkheid doe ik dit bijna nooit. Dit betekent alleen niet dat jij dit ook niet hoeft te doen, want misschien vind jij er juist wel wat tijd mee tijdens een race. Heeft deze setup tutorial jou geholpen? Geef de video dan een duimpje omhoog en abonneer als je dat nog niet hebt gedaan voor deel 3 die er alweer snel aankomt. Bedankt voor het kijken en tot de volgende video.